Wie kon er het beste zingen? Mama. Mama. I guess it's funnier from where you're standing. Because from over here I miss the joke. Clear the way for my crash landing. Done it again, and not a number for your notes. I'll be your clown behind the glass. Go ahead and laugh, 'cause it's funny how I do. If I saw your favorite channel, our life's a circus, circus, round in circles. I'm selling out tonight. From a distance, my choice is simple. Come on, come on, wacht, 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 wacht. From a distance, I can entertain. Behind the glass, go ahead and laugh. Round in circles, I'm selling out tonight. Zie je wat er allemaal gebeurt? Doe me toch! Ja. Waarom zeg je nu? Doe me toch? Ja. Dat is toch... Ik had niet verwacht dat jullie gingen draaien. Ik dacht, het gaat gewoon zo blijven. Oh. Gaat het oké met... Hoe heet je trouwens? Ik ben Vanessa Issa. Dag, Vanessa. Remember my name. Dit is een liedje waarin je moet opbouwen, hè? Ja. En dus, wij wachten nog even af. Dus je bent dan uiteindelijk die bravoure-stukjes gaan doen, hè? Zoals Emily Sandé. En zelfs nog op de Vanessa wijzen. En dat deed je heel goed. Ja, Vanessa, ik denk dat we uw stem een grote stem kunnen noemen. Hè? Niet heel veel mensen hebben dat. Er zijn heel veel mensen die een mooie stem hebben, die goed kunnen zingen. Maar er zijn niet zoveel grote stemmen. Zegt Natalia. En... Ja. En dat was absoluut het geval. Ik heb nog niks gezegd, dus als ik even mag, Vanessa. Ik vond het ook overduidelijk dat je een straffe zangeres bent. Het gevaar dat er schuilt als je veel mogelijkheden hebt, zoals jij vocaal, is dat het neigt naar... Kijk, mama, zonder handjes. Ja, dat en dat is echt iets waar je moet willen aan werken. Soms is les... In het geval van jouw mogelijkheden, vocaal, een beetje more. Dat was mijn enige kans, hè, Koen. Dus ik moest alles even geven. Ja, maar ik vind wel dat je genoeg gegeven en genomen hebt in deze nummer. Dat vind ik wel. Dank u. Ja. Oh, als ik nu dood ben, dan is het helemaal geweldig. Ik weet niet waar ik moet reageren. Had op voorhand al een duidelijk idee? Ik had een idee, maar ze doen mij zo twijfelen weer. Hè? Ja. Ik heb met jou eens een nummer. Altijd meer en meer heb ik de adlibs en de backings gedaan. Van altijd meer en meer. Echt waar? Ja. Allee, dus ik ga voor Mijne Koen. Echt waar? En wanneer is dat dan gebeurd? Toen was ik nog een klein meisje. Echt waar? Ik heb u niet ontmoet en nu wel. Kijk, maar dat is een fantastisch verhaal. Dus we waren destined to be together. Dank u wel.